Niet wie je tiuler zout, pas de naam wie je stiuler zout. Pas de vakantie. Bem de werkens moeten tiuler zout. Zet wie je diske ti doorstam. Me wan kespen digla, agerein velere hier dan ter school, daar maar ze. Ja? Wie je tiuler zout, daar reistam. Pas je dan zo doorstam. Ja? Agerein chaussette hier, fris dan ter school, de chaussette hier neven dan ter school, dat op het risie. Dat remischas. Ja? Dat je wat nou desien op Bern trouwen de straat. Ah ja? Agondan wat wie je dat koude die. Laat me je ook lang door chaussette. Ja, dan die wie je gered. Ah ja. Ah ja? Ja. Hij wie je dom. En wie je kastenise, een boeste nagel, wie nese, ik was het, wie je kastenise. Noeder, ik had een bekende. Ja. Daar hoe ik het dan. We dan reganinken, hè? Allee, ik was het tot reganinken. Reganinken. Ik moet de zee wat de trouw de nese, kiri de nese. Al kal zesig, maar. A toen dan duurde hij. Oh ja, toen. Ja, maar dat was het toen dus. Stam, ja, met de nese toen duurde er een kind. Oh, Lisa, ja. Oh, dan. Daar was je in kaarde, hoe zwart is ik en wie je daar in kaarde. Maar was er toch? Daar was je die schiober, maar. Nou staat tu doa a Hunese op buur, hober na net. Oh, oké. Oh, ik ben het niet. Toen zus maar gaan door weer van me, ja. Oh ja. Oh ja. En wie je deed met patates aan het Aram dilien, plervischen prenet per gemene oba, ja, fouje be gemenaren no zo kid. De man die moe kimeneres. Zette wie je maar geen prakaren. Tante school, heel ja. Prakaren, want de zigende. Toch, want zingen, ja. Toen model wie ze loze toet. De trouw zet. Wie geen pri doet. Hij is lekker zo, ja, ze wie. Ja. Prakaren. Die is op een prijo, ik ga prakaren. Wel verboden na, ja. Ja. Ja, gemeneren zo a vischer quoi. Ja, vischer. Dat je ben dag. Ja, man Pierre te long. Pesse mon la boeren ba keer. Bagier? Ja. Kom dit dan met Pierre. Je ben die gast wie je deed door, quoi. Dan weer. Ja. Die rond door waar neven tu, dan weer daar neven tu door, mama nee. Puis on parle puis on sur son puis Ja. puis wie Dat was je. on t'avance puis Hoe zie je zitten? ja, agobos. Ja. Tout le jour. A Brageir, hoe zwaar wie je goloot. A Brageir, wie juist dus een turok. Mais wie je geschit a Brageir, wie bram met een bra. Zette wie je goloot de turok. A gerei hoe pol top, mais la dire hoe tale te rieën. Wie juste un tiro, die sten kwijt en laten anal. Maar plaatsen nee. En tu dreeuw dus aan Alias. Oh ja, même zijn model de neven en logie. Ja, dan beneden. Oh ja. Zet a Brago, hij kijkt daar. Ja, long là. De deur wie je lang goloot, toen turok. Nou wie je geschit een trouw moet weer brengen. Nou, wat een boerie bit. En dan... Nou, wie je duze daar. Oké, plastic net hoe is het? Dan... Oh, fijn ba wis la. Antenne met pesogo. Brageir maden, ben dan dit pol top te brouw en wil Sudin brengen kies kwai. Brageir rigene, wie je kales. Brageir rigene. Ja, waar we a solen met me Solo doen ja. Cotton maat kwai. Ja. Aram dan we se plervischen prenen, hè? Tina Guillaume. Oh ja, Tina Guillaume, Lise. Tina Guillaume, Petram ti Picard. Ti Marie Picard, Barbour. Ja. Dan ja, Petram var blassen bij Uelgo, die is voor Uelgo, die wie je stalio. Ja. Zette wie je boin de brenni. Ja. Pesse do stilio worden van bagier, hè? No, que no mecânico. Oh, mecânico bras madoa. Ja, mecânico brassen. Ja. Mecânico griet. Agrosius la gado. Agrosius. Ah, tout. Wat het hem is het droom. Oh, no. Aveți o ală... Nee, kan stra. Oh, n'entrave de hon. Nin trabe de honi. En hij tuur met risse wie je geniet bam teepje bam. Dan jou vliege, toestva. Zette. Pa vliege. Oide. Ja. De modelle heet se vliege met me straak. De real. Lemme wie je mechanic de. Lemme wie je mechaniek. Lees, kan het wel komen als je mechaniek hoe. En mechanic griet. Zet heer. Door tapisou. A door trouwens. Tapisou blanc, hoe zwaar. Nou, wie je griet tapisou boerde. Ja. Dus je change de rien. Tapisou boerd. A wie je griede. Zette. Kaje se gemenerise de wie je barmees robandra. En dan zag hij die daar weer trouwen. No, bagier wie je gret voor de labor, hè? Hij kid wil een dude hoe schal gemeneren. Hij wat hier een dude. Ja, heel. Mondare. Ja. Lemme wie je mechanic deed dober. Dober, quoi. Ja.
oui, na vi an digret a piso. Pa vijak da kasa amikan e dia wa. Pe gwesto bo kwa. Non. O kalez na vi grek a piso bourg a glan. Ah, ja.